Tá impossível para agradar. Para sobra é um cupini cerca de Deus, mas te quer com eta. E com eta é que tá recompensar isso não que tá buscando. Como 1 Coríntios 15. Para sobra na primeiro lugar, me aduna bolso lo que me também a receber. Aqui está Pablo, está Papia. Hier spreekt Paulus. Que Cristo amori para nós picanan segundo a Escritura nan. E que el awardo derá. E que el awardo lanta ribe de 3 dias segundo a Escritura nan. E que ele aparecer na Cefas. Depois na E12 nan. Depois de esse ele aparecer na mais que 500 romãs na mesmo tempo. De qual a maioria está na vida te ainda, mas algum amore. Depois ele aparecer na Santiago, depois na Ture Apóstola, e por último, ele aparecer na mim também, maneira que nasce fora de seu tempo. Que é a ressurreição? Wat is opstanding? Ressurreição, de acordo com o dicionário de Merriam-Webster, Opstanding is, als we kijken in het woordenboek, Jesus talanta voor de morto. Jezus is opgestaan van de dood. Of estado de gente que alanta voor de morto. Of hoe de mens is opgestaan van de dood. Vandaar woordenboek te bisa herreizen, herleven, binibek na vida. Kom terug tot leven. Bancomi na Marco 16. E hora sabata passa, Maria Magdalena e Maria, mama de Santiago e Salomé, a compra specerei para nambai ungie. E me inta bom trempang, riba e prome dia de simang. Ora solo a sali, nang abini na etumba. E nang tapatabisa outro, quem lolora e piedra que te for de entrada de etumba para nós. E ora nang a hisa karawak, nanga mira que piedra a wardo kita. Apesar que estava tão mais grande mês. E ora nanga vai den etumba, nang a mira jovem vestido na panha branco, largo, cinta na banda direita e nang a queda mais assombrar. E ela bisa nang, não tenha medo. Você ta busca Jesus de Nazaré, quem de a wardo crucificar. Ela ressuscitar. E não está aqui. Mira, o lugar caminha nang apone. Mas vai, bisa su discípulo nang e Pedro, e tabay Galileia boso dilante, e ayanang boso lo mire, maneira ela bisa boso. Maneira ela bisa boso. Agora, de com gente não te quer de ressurreição? Waarom geloven mensen niet in opstanding? A mim te quer é simples. Ik denk dat het simpel is. Por motivo que não posso explicar uma intervenção divina, uma ação celestial, na uma maneira científica. Omdat ze dit niet kunnen uitleggen Op een wetenschappelijke op manier. Amen. Dan is onderzoek, Ze doen onderzoeken. dan explica mais complicado, Ze leggen heel compliceerd uit. en toen não te sale voor. En ze komen er niet uit. Pero é simples, é uma intervenção divina. É simples e celestial. E ateísta não te quer que Deus a criatura coisa. De atheïst die gelooft niet dat God heeft alles geschapen. By the way, ateísta não tem ainda que não te quer de Deus. Een atheïst is niet iemand die niet in God gelooft. Ateísta tem ainda que ninguém é existência de Deus. Het is iemand die negeert de bestaan van God. Ateísta te quer que tudo coisa venha na existência por meio de Big Bang. Ik denk dat alles is bestaan door Big Bang. Explosão grande. Een grote explosie. Antes aqui de acordo com a teoria de Charles Darwin. En dit is met de theorie van Charles Darwin. Antes aqui nós assim na escola. Dit hebben we op school geleerd. Antes tinha te quer de jeito de Yahweh. En sommige mensen geloven in hem tot de dag van vandaag. Me que bisa que sei também tão mentira de Satanás. En dat is ook een leugen van de duivel.
Pa motivo que não pensa que para meio de Big Bang, cielo estreia na turcosa pini na existência. Ze denken door de Big Bang, de hemel en de sterren zijn allemaal gemaakt. O toch ateísta te querer que gente si tá bini de macaco. En toch denken de atheïsten de mens is van de aap gekomen. O si Big Bang tá uma explosão grande, Als die Big Bang was een grote explosie anto dengue macaco bini. en daar kwam de aap. O di con gente si sali pouco fez macaco. En waarom kwam die mens beetje bij beetje uit die aap? E não tá make sense toch? Het mag toch, Posso si Big Bang als die Big Bang por criar turcos kon alles schapen, e por criar amigo kon die também. jou en ik ook creëren. Pero nós tá querer coisa, Wij denken dat, anto nós tá do meio que mundo. we geloven het en doen mee met de wereld. Aqui dentro não tá querer coisa. Niemand gelooft dat het zo is. Glória a Deus. Glorie aan de Heer. É estranho sim. Het is wel raar. Ok. Pa esnan ku nota querer ku nanta bini di macaco, Voor degenen die niet geloven dat ze van de aap zijn pero que gekomen. Deus cria nan, Maar dat God heeft ons den sua imagem geschapen e semelhança, in zijn evenbeeld. pa gente na imita vai seguir. Voor die mensen ga ik verder. Versículo 1 te bisa ku Maria Magdalena, Vers 1 zegt dat Maria Magdala, mama di Maria, mama di Santiago e Salomé, moeder van Jacobus en Salome, na compra specerei pa bij unghiele. ze hebben kruiden gekocht om de lichaam te balsemen. Que me na lanta meinta pensando que é culpa ta ding é grave. Ze zijn 's ochtends opgestaan denkende dat het lichaam ligt in het graf. E segundo que nanta bota cana, En terwijl ze liepen, nanta bota bisa outro, zeiden ze tegen elkaar: quem lolora é pedra que te for de entrada de tumba para nós. wie zal die zware steen voor de opening Que wegrollen? me nanta vai com expectativa Ze gaan met de verwachting que é culpa de Cristo ta ding é tumba. dat het lichaam van Jezus zit in het graf. Is het duidelijk? Is het duidelijk? Dus é especialmente para preparar a culpa. Want het kruiden is voor het lichaam voor te bereiden. Ona queda assombrar também Ze werden ook verbaasd que a pedra não estava delante de é grave. dat de steen was al weg. Agora de como não estava assombrar. Waarom waren ze zo verbaasd? De como? Waarom? Passou para não querer. Want ze hebben niet geloofd. Eu vou seguir lendo um rato. We gaan verder lezen. Ora que Jesus a ressuscitar, que é nota de grave, não estava tembla e não a queda tur assombrar. Toen Jezus was opgestaan, bleven ze beven en toen waren ze heel verbaasd. Ok. Agora nós lemos agora no versículo 7, Vers 7. caminho que Pablo de Bisa, Marco de Bisa, mas vai Bisa, seu discípulo e Pedro, e tabai Galileia, boso dilante, e ayanan, boso lo mire, maneira ela Bisa boso. Vertel zijn leerlingen en Petrus dat Jezus naar Galilea gaat. Daar zullen ze hem ontmoeten, zoals hij hun voor zijn sterven al heeft gezegd. Agora não mirele ainda, isso significa que voor zijn sterven ela Bisa não. Ze hebben hem nog niet gezien, maar voor zijn sterven heeft hij dat tegen hun gezegd. Como se Cristo pisa não, que promete que é muri, que lo é topa não atrobe, isso significa que não porta assombrar no momento que ela lanta. Als Jezus tegen hun heeft gezegd voor zijn sterven dat hij hun zal ontmoeten, zullen ze eigenlijk niet verbaasd moeten zijn. Tapi é angel te corda não, maneira ela Bisa boso. Daarom herinneren de engel tegen hun zoals hij hun al heeft gezegd. Versículo 10, te sigue Bisa. Vers 10 zegt verder. E ela vai e arriba é notícia para esnan que estava junto com ele. E quem de não estava a lamentar e ora. E ora não atende que estava vivo e que Maria Magdalena a mire não quer. Zij ging meteen naar zijn leerlingen, die nog steeds verdrietig en in tranen bij elkaar zaten. Zij vertelde hun dat Jezus weer leefde en dat zij hem met eigen ogen had gezien. Maar de mannen geloofden het niet.
nang no querer. Ze wilden niet geloven. Pero pa ende na itambe te conta versículo 7 que Jesus avisa nang. Voor hun telt ook, zoals in vers 7, Jezus heeft het al verteld. Versículo 12 te sigue bisa. Vers 12 zegt verder. Después ele aparece de outra figura na dos dinang. Ora ku na pia nang tabata na caminda pa kunuku. Inang abai e arriba e notícia pa e outro nang, mas essa aqui nang tampouco no aquele nang. E evangelho nang de Mateo, Marco, Lucas e Juan. De evangelie van Matthäus, Marcus, Lucas en Johannes. Ascreve de ressurreição. Die heeft van de opstanding geschreven. Bopo assumir que essa aquilo estava suficiente. Je kan denken dat dit voldoende was. Para turgente querer. Zodat iedereen kan geloven. Pero essa aqui não te caso. Jesus a repreender é Jesus apóstolo não. Jezus bestraft de 11 apostelen. Na incredulidade e dureza de coração. Voor de goddeloosheid en het verharden van hun hart. Para sobre não a querer esnanco amire. Want ze geloofden niet degene die hem al hadden gezien. Depois que lanta foi de morto. Nadat hij was opgestaan van de dood. Na não a querer. Ze geloofden niet. Caminho de Jesus conta nang essa aqui lososo de. Jezus heeft hen al verteld, dit zal gebeuren. Jesus explica a seus discípulos nang que gente lo acuse falso. Jezus heeft de leerlingen uitgelegd dat ze vals zullen beschuldigen. Que não lo juzgue. Dat ze hem zullen oordelen. Que não lo traicione. Dat ze hem zullen beraden. Que não lo Dat ze crucifique. hem zullen kruisigen. Pero que ele lo lanta for de morto. Hij zal van de dood opstaan. E apóstolo nang kakana kune De leerlingen die wandelen met nang hem, mesno akere. die geloofden het zelf niet. Anto toch nang tabata tur dia junto kune. Maar ze waren elke dag samen met hem. Que me no queda assombrar ora que gente rechazar el qual que abotin como boa notícia. Blijf niet verbaasd wanneer mensen negeren wat je hebt te zeggen. Pero me que encorajaba we me inta para firme. Ik wil je vanochtend bemoedigen, heb moed. No puxa nang. Ga niet duwen. Laga nang. Laat hun. Paso costa bon ainda. Want de dingen zijn nog goed. Pero corda nang si. Maar herinnert hun wel, Paso ora que cos nota bon. wanneer het niet goed gaat, Nanta busca caminho para baie. dan zoeken ze een weg om te gaan. Antori name se ta bon cubo. En dan moeten ze goed met jou zijn, Para um trabo de com abo tá tranquilo assim. om te vragen waarom blijf jij zo rustig? De com abo nota ongerust. Waarom ben jij niet ongerust? Antori botanha oportunidade para o evangelista. En dan krijg je de gelegenheid om te evangeliseren. Abo punta bobicinha. Vraag aan de buurman of buurvrouw. E apóstolo não quer. De leerlingen hebben het niet geloofd. E quantidade de gente na coela aparecendo de não quer. En die vele menigte waar hij was verschenen, ze hebben ook niet geloofd. Abo cita quer com Jesus lanta. Geloof jij dat Jezus is opgestaan? Abo ta quer de verdade. A menos aqui que a bobicinha contestar. Ik weet niet wat het antwoord was van je buurman of buurvrouw. Pero a mim que bisabo Jesus está vivo. Ik wil je zeggen, Jezus Ela leeft. lanta for de morto. Hij is opgestaan van de dood. Jesus está sentado na mão direita de Deus. Jezus zit aan de rechterhand van de Jesus God. está interceder para nós. Hij bemiddelt voor ons. Jesus está vindo back, bem busca nós. Jezus komt ons weer ophalen. Toda outra religião por papel de profeta com amor. Alle andere religie kan spreken over een profeet die is gestorven. Pero solamente é una de Deus. Maar alleen de kinderen van God, É cristiana de christenen, por papel de Jesus como eu de Deus. kunnen spreken als Jezus als kinderen van God. Com amor, Die is gestorven, com a ressuscitar, die is opgestaan com a na vida, en die leeft. com a trabalha para nós todo dia. En die werkt voor ons elke dag. Nos picanan ta perdonar na cruz. Onze zonden zijn vergeven aan het kruis. Sentença hostil contra de nós ta cancelar. De orde wordt kwijtgescholden van ons. Jesus está nos rei e nos salvador. Jezus is onze koning en redder. Glória na Jesus. Glorie aan de E Heer. danke na Senhor En Jesus. dank u aan de Heer Jezus. Ni Herodes, que busquei para matar. Niet eens Herodes die zocht hem om te moorden. Ni César, que estava império, que tinha império terrível. En niet Caesar, die had een groot imperium. Ni Satanás, que saca subota na de champanhe de vierne. Niet de duivel die heeft vrijdag zijn champagneflessen uitgetrokken. Ni Hitler, que mata 6 milhões judeus.
En dit is Hitler, die heeft 6 miljoen Joden gemoord. Ni morto no pora contener. En niet de dood kon hem weerhouden. Halleluja, doe na gloria. Halleluja, geef glorie aan de Heer. Doe na gloria na Jesus. Geef denke glorie aan de kasaki. Heer. Bang kumi in Revelação 19. Ato nós também mira wa quem está a war. Paso turcosta para as que bi. Alles staat geschreven. Nós mes te sapa, nós busca nam, nós por defender nós mes com esse não. We moeten weten dat we weten waar hij staat om onszelf te Sei verdedigen. pastor Remy te zien ons tour dia. Vamos te sa onde está para as que bi. Je moet weten wat er staat geschreven. Revelação 19. Openbaring hoofdstuk 19. E corredor riba e cabai blanco. E mi amira shelu habri. Mi amira shelu habri. E ata cabai blanco e sunco tabata sinta riba je ta wordo yama fiel e verdadeiro. E den justiça e ta juzga e ta hasiguera. E su woa nang ta flam de candela. E riba su cabeça tem hopi diadema. E tem numbers kirbi riba je que nenhum gente não conhece, sino eso. E ta bisti com bisti já com sangue. E su nome ta wordo yama palavra de Deus. E exército nan que ta den cielo bistina lino fini, branco e limpi, taba ta seguir riba cabai blanco. E for de su boca ta sali espada skerpi, pa dal e nacionan kune. E ela governar, e ela governar, nang kubara de hero, e eta trapa e baki de pers wendruif, de fúria ardiente de Deus Todo-Poderoso, e riba su panha, e riba su bel de pia, e tem nome que bi, Rei de reinan e Senhor de Senhor nan, Rei de reinan e Senhor de Senhor nan. Esse itas que bi riba su pia. Dat staat geschreven op zijn dij. Com outra palavra, e nota ninho tampouco. Met andere woorden, hij is geen kind meer. É duidelijk. Is het duidelijk? Nota ninho também busca nós. Het is niet een kind die ons komt zoeken. Rei de reinan e Senhor de Senhor nan. Koning over alle koningen en Heer over alle heren. Que men para firme. Dus sta standvastig. Não tenha medo. Wees niet bang. Animais que kiko po mira to suceder. Wat je ziet gebeuren. Animais que com grande e ateísta su boca bira. Hoe groot de atheïst de mond Animais wordt. que quanto potente eulandês papia. Wat je hoort de Nederlanders zeggen. No hancha. Wees niet No bang. tembla. Beef niet. Posso boreita na caminda. Want je koning is onderweg. Boreita na caminda. Je koning is onderweg. Boreita na caminda. Je koning is E onderweg. depois chega qualquer En momento. er komen ook elk moment komen. Het woord je fiel y verdadeiro. Hij wordt trouw en oprechtheid genoemd. E den justicia et guerra. En hij strijdt, als hij strijdt, in zijn oordeel gaat hij strijden. Su nombre het woord je palavra de Dios. En zijn naam wordt genoemd het woord van God. E riba su bel y su paña tas que bi Rei de reinan y Señor de señornan. En op zijn kleed en op zijn dij staat deze naam. Koning over alle koningen en Heer over alle heren. Tapa emotivo aqui nós está aqui ave. Voor die reden zijn we hier vandaag. Esse aqui é o único motivo para qual nós está aqui. Het is de enige reden waar we hier zijn. Esse aqui é bom novo também que nós lemos em Lucas. Dit is de goede nieuws dat we hebben gelezen in Lucas. Senão nós lutava te quero den koopgoed ave. Anders zouden we gewoon gaan wandelen. E agora que tem opinião den koopgoed. En nu zijn er veel mensen in Kopgoot. Pero danke que você está opinião para o rei de reinan e Senhor de señornan. Maar gelukkig zijn jullie gekomen voor de koning der koningen en de Heer alle heren. É bom notícia tá com Jesus a ressuscitar. Het goede nieuws is dat Jezus is Com opgestaan. Jesus está na vida. Jezus leeft. Com ele duna é apóstolo nan é gran mandato. Hij heeft de leerlingen het goede geboden gegeven. De acordo com Marcos 16. Zoals staat geschreven in Marcus 16. Het is Biden in ter mundo e predicar o evangelho na toda criatura. Ga en prediken de evangelie aan al het volk. E é sunco quere Degenen die geloven e guardo batizar lo tá salvar.
En gedoopt wordt, zal gered worden. Mas esun que não quer, Maar degene die niet geloven, tá wordo condenar. en die wordt beoordeeld. Tá pensei, é o qual que o pastor Chesa pontra me in, tá tamasha importante. Daarna wat pastor Chester vanochtend heeft gevraagd is heel belangrijk. Esun que quer, Die wie gelooft, a wordo batizar, die is gedoopt, lota salvar. zal gered worden. Awe me inta me que lagabo com pergunta. Vanochtend wil ik u laten met een vraag. Depois de tende de celebração, Nadat je hebt gehoord over viering, depois de tende de salvação, nadat je hebt gehoord over redding, depois de tende de ressurreição, en nadat je hebt gehoord over opstanding, quem Jesus tá pabo? wie is Jezus voor jou? É Jesus que nós lemos de revelação? De Jezus die we over hebben gelezen in Openbaring? Of é Jesus que tá den e pesebre? Of die Jezus die in de kribbe ligt? É Jesus que tá vivo, por ser lanta voor de morto? Die Jezus die leeft, want hij is opgestaan van de dood? É Jesus que mais que 500 pico ainda amire ora lanta? Die Jezus dat meer dan 500 mensen die hebben hem zien opstaan? É Jesus que tá rei de reinan e senhor de senhornan? Die Jezus die de koning der koningen en heren der heren is? Of é neo Jesus? Of het kind Jezus? Of é pas has que tá pone huevo? Of die paashaas die een eitje legt? Quem Jesus tá pa abo? Wie is Jezus voor jou? Me que vou pensar que hobby bom o rato, Ik wil dat je dit heel even goed nadenkt. para sobre como a Bíblia tem mundo aqui, Hoe leef je in deze wereld? para determinar com lobo Bíblia tem mundo que tá vai bini também. Die zal bepalen hoe jij leeft in de wereld die zal komen. Me tá assim tiki wega e assim preto para borrare, Ik maak het een beetje grappig zodat je kan lachen. pero é coisa que tá sério. Maar dit is heel serieus. Jesus alanta, Jezus is opgestaan. Jesus tá bini back, Hij komt terug. e também busca esnango tá DJ. Hij komt degene die van hem is opzoeken. Awe, se bota querer Juan 7:38, Vandaag is je geloof Johannes 7:38. que bisa que querer de mim, maneira escritura tabisa, for de su padeng lo corre rio nang di awa bibo. Romana nang 10:9 tabisa, se bo confessar com boca Jesus como Senhor e querer de bo coração, que Deus lante for de morto nang lo bota salvar. Juan 5:24 tabisa, de verdade me tabisa boso. Es un que tende mi palavra e querer es un que amandami tem vida eterno e não tabini na juízo, mas a passa for de morto para vida. Juan 1:2 tabisa maturas não que receber, nanang ela dona direito para vira yunan de Deus. Es não que ta querer den su nombre. Degene die in zijn naam geloven. Bisa bobisinha. Bota querer. Zeg aan je buurman of buurvrouw, geloof je? Botin de querer. Je moet geloven. Dice botin de querer. Zeg, je moet geloven. E agora, bonota mira nenhum dia coisa aqui. Je ziet al die dingen niet. Pero bota querer para meio de fé. Maar je gelooft door middel van het geloof. Querer tá convicção. Geloof is de overtuiging. Querer tá completamente seguro. Het is helemaal zeker zijn. Querer tá confiança. Het is vertrouwen. Querer tá segurança. Het is zekerheid. Querer tá verificar. Het is bevestigen. Zo is het. Hebreu nan Jesus, versículo 1, tabisa a feta é segurança, é zekerheid, de coisas não correndo te espera, é convicção de coisas não correndo não te mira. Então Hebreu nan Jesus 6 tabisa, e sem fé tá impossível para agradar. Para sobre é um que cerca de Deus, mas te quer que eta e que eta é que ta recompensar esnan que ta busque. Esnan que ta busque diligentemente. A ver se bota querer. Vandaag als je gelooft. A ver se bota querer. Vandaag als jij gelooft.
Vamos escolher para Jesus que nós está papiando de dia mente. kan je kiezen voor die Jezus die we over spreken vanochtend. É o unigênito de Deus. De enige Zoon van God. Que Deus manda para perdão de nós pecados. God heeft gestuurd voor de vergevenis van onze zonden. É Jesus que vem para reconciliar gente com Deus. Die Jezus die heeft gestuurd om het goed te maken met God. É Jesus que vem para salvação Die Jezus is gekomen voor redding de inteira humanidade. van het hele wereld. Para abotambe que tá aqui na awe. Voor jou ook die hier vandaag aanwezig is. Que bota aqui na awe não tá casualidade. Het is geen toeval dat je hier aanwezig bent. Tu volta palavra que gente traga. Toeval is een woord dat mensen heeft gemaakt. Passou para não plania a situação. Want ze hebben de situatie niet gepland. Não plania o momento. Ze hebben het moment niet gepland. Anto para não bisa que não tem grip ribaje. Om niet te zeggen dat ze hebben geen grip Passou para erover. gente que tem domínio riba Want turcos. ze willen dominant zijn over alles. Anto na tra palavra que chama tuval. En ze hebben het woord gecreëerd die heet toeval. Ik heb sabe que tuval também é de Deus. Ik wil jullie zeggen dat toeval is ook van God. É Jesus que nós está celebrar awe que ela nasce. De Jezus die wij vieren, dat vandaag is hij geboren. Com a word crucificado. En die werd gekruisigd. A word a ressuscitar depois de 3 dias. En die is opgewekt na 3 dagen. Abo também por celebrar é Jesus. Jij kan die Jezus ook vieren. Que nós está papi de Dat wij erover spreken. Abo também por receber salvação. Jij kan ook redding accepteren. Awe bo escolhe onde porque passa eternidade. Vandaag kan je kiezen waar wil je eeuwigheid laten duren. Junto com Jesus que nós está papiando de Samen met Jezus waar we over spreken. Of junto com o Papa Pasco. Of samen met Kerstman. Me que encorajamos. Ik wil je bemoedigen. Querer maneira nós está querer.